Hier volgen enkele mededelingen betreffende coronavirus op Curaçao. Goedemiddag dames en heren, daar ben ik weer met een dagelijkse update. Gisteren hadden we geen nieuwe gevallen, dat is dus goed nieuws. De stand staat nog steeds op in totaal 11 mensen positief getest op Curaçao, waarvan nogmaals helaas 1 overleden is. 3 zijn inmiddels als genezen verklaard. 2 liggen in het ziekenhuis, de rest wordt dagelijks door ons gemonitord. Laten we hopen dat het zo blijft. Wat betreft onze actieve monitoring, wij hebben 222 in ons bestand, waarvan het gros afgerond is. Wat betreft het aantal testen dat wij op het eiland hebben gedaan, dat zijn er 145 mensen die getest zijn. Daar zijn dus die 11 van positief. We hebben natuurlijk wel meer testen gedaan en dat komt omdat er verschillende mensen meermalen getest zijn. Dat waren destijds inconclusieve of als je eerst negatief was en dat we nog dachten dat er wel wat was, dat het daarna nog een keer gebeurde. Maar in totaal dus 145 mensen die getest zijn. Voor zover het testen. Laten we even stilstaan bij iets anders. U weet natuurlijk dat er volop maatregelen zijn getroffen. We waren redelijk vroeg met maatregelen in termen van het sluiten van de grenzen, in termen van schoolsluiting, in termen van andere maatregelen te nemen en te introduceren, zoals social distancing, dus van elkaar afblijven, 2 meter afstand hebben, hoesten in elleboogsplooi, dat soort dingen nog meer. Gaandeweg hebben we de maatregelen opgeschroefd. We hebben de grenzen helemaal afgesloten nadat het alleen Europa was en dat later gold voor Amerika en de rest van de wereld. De quarantaines zijn opgeschroefd. De reden daarvoor hebben we meermalen uitgelegd. Nu is het zo dat we in een andere fase terecht zijn gekomen. Waarom een andere fase? Omdat er sprake is van lokale transmissie. Dus wat ik al die weken lang vertel. De meeste gevallen waren tot nu toe importgevallen, maar recent bij 2 van onze 11 denken we dat er sprake is geweest van dat er lokale transmissie was. En alle modellen die we hebben, die laten zien dat wanneer er sprake is van lokale transmissie, dan is de kans toegenomen dat je een exponentiële groei krijgt van je aantal gevallen, omdat dat moeilijker te controleren is, omdat het al binnen plaatsvindt en mensen al met elkaar contact hebben gehad. En dat verspreidt zich domweg gewoon sneller. Dus dan is het zaak om serieuze maatregelen te treffen wat betreft intern, onszelf. Dus buiten is afgesloten, dan sociale contacten nog meer de duim aanschroeven, nog meer proberen te zorgen dat er zo min mogelijk contact is. Dus mensen moeten thuis blijven. Daar komt het op neer. Als het gaat om essentiële dingen, Allah. Maar als het niet essentieel is, als het niet hoeft, blijf dan thuis. De regels voor wie het geldt, wat is essentieel, wat is niet essentieel, wat mag wel, wat mag niet, dat ga ik nu niet met u doornemen. Daar zijn dingen over gepubliceerd, dat kunt u ook vinden elders op de WhatsApp van de overheid en andere locaties nog meer. Wat wel van belang is om te snappen hoe belangrijk dat is. Alle modellen die wij hebben, alles die wij tot nu toe mee werken, laat zien dat als wij daar als wij willen voorkomen dat we in de problemen komen met de gezondheidssector, dus dat de capaciteiten overschreden worden, dat ze niet overschreden worden, dan moeten wij die dingen doen dat wij doen. En dat is de boel afsluiten, social distancing, deze maatregelen. Doen wij dat niet, zorgen wij dat er minstens alleen maar 50% reductie is van de transmissie van de virus. Dat is niet voldoende. Dat alleen al brengt ons in de problemen met onze aantal ziekenhuisbedden. Het brengt ons in de problemen met IC-bedden. Let goed op wat ik zeg. Ik zeg niet dat er plotseling paniek is over die ziekte. Die ziekte, dezelfde cijfers als wat we altijd zeiden. Maar omdat er zoveel mensen tegelijk ziek worden, komt er een druk op je intensive care bedden, komt er een druk op je ziekenhuisbedden. Daarmee komt de reguliere zorg ook onder druk. Mensen die normaal geholpen hadden moeten worden, die kunnen en kunnen dan niet meer geholpen worden. Dus het aantal sterftes die voorkomen had kunnen worden, die gaan dan toenemen. Dat is het probleem. Dat is wat je ook ziet in Italië. Dat is wat je ook ziet in Nederland. Dat is wat je ziet wanneer die aantallen jouw capaciteit overstijgen. Dus daar gaat het om. En we bereiken de 60% reductie van transmissie niet, al hebben we de maatregelen in plaats. Maar als wij ons daar niet aan houden, als wij doorgaan buitenshuis te gaan, als wij doorgaan te proberen te kijken of we toch het systeem niet
kunnen bypassen, als we toch onze kansen nemen om het toch te doen, dan halen we die 60% reductie van de transmissie niet. En als we dat niet halen, dan is de druk op de ketel van de zorgstelsel niet vermeden. En dan komen wij in de problemen. Dus ik druk op u met klem. Houdt u zich alstublieft wel aan de regels. Probeert u het systeem alstublieft niet te bypassen. Werk alsjeblieft met ons mee. Want dat is essentieel. Als wij allemaal meewerken, dan komen we er goed doorheen. En dan is er niet zo'n veel probleem. En als we dat halen, dan zegt u allemaal overdreven, meneer Gerstenbloem. Dat kan best, dat neem ik voor lief. Maar als we ons daar niet aan houden, dan komen we wel in de problemen. En dan zegt u tegen mij, wat heb je ons aangedaan? Dus, dames en heren, please, help mee. Probeer uw bewegingen buitenshuis zoveel als mogelijk te limiteren. Als het niet hoeft, doe dan niet. Er komen vragen als, ja, maar ik mag toch wel met mijn hond lopen in de wijk. Ja, maar ik mag toch wel even een ommetje gaan lopen 's middags. Ja, maar ik mag toch wel naar het strand. Er is begonnen met allerlei soorten toestemmingen te geven voor. Dus allerlei condities te maken of allerlei ontheffingen te geven. Dat mensen wel toch dingen moesten doen in het begin. Gisteren. Wat hebben wij gezien? Enorme misbruik daarvan. Te veel mensen op straat. Enorme hoeveelheid auto's. We zien het nog steeds. Dus jongens, wij zijn gebonden aan dan maar strenger optreden. Dan maar niet. Loop maar in je tuin met je hond. Blijf binnen. Ga niet uit huis. Doe je ramen open. Laat het boel doorwaaien. Blijf wel thuis. Binnenzin. In jouw tuin. Niet naar buiten als het niet hoeft. Ik weet dat het erg klinkt. Misschien vindt u dat overdreven. So be it. Maar dat is wel het verzoek. Om geen uitzondering meer te maken. Blijf binnen. Als iedereen dat gaat doen, dan hebben we nog steeds een probleem. Vandaar het verzoek. Ik weet dat het raar klinkt. Ik weet dat het drukt. Ik weet dat het vervelend is. Toch moeten we dit doen. Ik vraag om uw medewerking. Dank u wel.